En nou, even kijken, even wachten. Nou, iets anders. Ik ga Power BI even openen. En dan even kijken. Get data. Nou, we gaan CSV bestand importeren. Even kijken of ik hier tekst CSV. En nou, even kijken. Ik ga zeggen zo. En hier, kijk. Hier mag ik zeggen, bijvoorbeeld, als je messy data hebt, spatie of, je mag gewoon alles veranderen hier, voordat je data, kijk, aha, jij hebt dat zo gedaan. Alle delimiter in één kolom gedaan en dan die heb je wel importeerd. Dat is niet de bedoeling. Als je die CSV bestand opnieuw gewoon laden en dan hier in plaats van kolon zeg ik wil comma of spatie, zo mooie database hier krijgen zonder veel werk te doen, een paar klik. En dus dat is het probleem.